creatieve kijkers. Vandaag gaan we vrolijk schilderen. En vrolijk schilderen zou er zo uit kunnen komen te zien. En dat zijn dus heel veel vrolijke kleuren met een hele vrolijke afbeelding. Een leuke tekening. Om dat te kunnen maken ga ik stap voor stap uitleggen wat je nodig hebt en wat je moet doen. Ik laat nu zien wat je allemaal nodig hebt. Een schildersdoek, daarop een tekening en dan kun je met schilderen beginnen. Daar heb je verf voor nodig, een paar vrolijke kleuren, een palet met een beetje verf erop, kleine dunne penselen. Dan hebben we een sponsje. Die gebruik ik voor de achtergrond. En ik laat je straks zien hoe ik dat doe. We hebben hier een glas water. Dat is om de penselen schoon te maken tussendoor. En een stukje wc-papier om ze af te drogen. Aan het eind van de schildering gaan we nog zwarte lijntjes zetten. En dat kun je doen met een stift. Ik heb zelfs een dunne stift voor dunne lijntjes. Maar eventueel ook gewoon met penseel, zwarte verf. En dan komt het er zo uit te zien. Allemaal zwarte lijntjes. Wat de schilderij echt af en mooi maakt. Zullen we beginnen? En ik ga beginnen met de achtergrond. Sponsje, water en dan pak ik een kleurtje. En dan ga ik beginnen en de achtergrond is alles wat er omheen aan ruimte over is bij de drie dames. Als ik over het bloemetje heen ga of over de tekening heen ga, is geen probleem. Later gaan we daar gewoon weer overheen verven. Geen probleem. Nog een beetje water erbij. Ander kleurtje. En we nemen de zijkanten mee. Nog even een klein beetje hier. En een klein beetje daar. En dan is de achtergrond klaar. Als je goed kijkt naar deze afbeelding, ben ik hier over de benen gegaan van die mevrouw. Als je dat te veel vindt en het liever weg wil hebben, pak je een penseel, maak het nat. Haal het weg met een wc-papiertje. Heel makkelijk. Zo, dan gaan we nu beginnen met het inkleuren van de afbeelding. Dat hoeft dus niet zo precies. Vrolijk schilderen betekent dus echt gewoon vrolijk schilderen. Ga je er een beetje overheen, dan ziet dat er gewoon vrolijk uit
en wordt hij alleen maar mooier van. Dit is het been van de mevrouw. En met een been en met... kun je ook twee kleurtjes gebruiken. En dat doe ik door een beetje wit erbij te pakken. En dan doe ik midden op het been waar het licht op valt. De zon, zeg maar. Daar is het been altijd iets lichter dan de schaduw. Ik kan straks nog eventjes zo een beetje bijwerken. Uitspoelen. Als je een nieuw kleurtje neemt. Dan ga ik even verder met de hoed. Die wordt rood. Huppakee. Klaar. En de bank. Die wordt... even kijken. Ik ga twee kleuren door elkaar doen. Die wordt geel. Het roze. Wat voor kleur zou het gaan worden? Oké. Nou. Dat is dan voor de bank. Oh, als het een beetje te nat is, dan heb ik te veel water gebruikt. Dan pak ik gewoon nog weer eventjes. Hup, ik zet verf erbij. Dan wordt hij vanzelf weer wat dikker. Want anders wordt hij zo doorzichtig op de schildersdoek. Hup, nog een beetje verf erbij. En blijft het dan toch nog te dun voor je gevoel, dan kun je dadelijk altijd nog een tweede laagje erop doen. Nog een keertje. Met dezelfde kleuren eroverheen schilderen. Zo, hier is de bank. Ik vind hem nog een beetje licht. Waarschijnlijk ga ik, als het straks droog is, nog een keer eroverheen. Met dezelfde kleur. Dan ga ik weer verder met het gezicht van deze mevrouw. Oh, dit is een haar. Hopla. En haar arm. Die loopt zo. En ik denk dat hier aan de bovenkant van de arm, daar valt vast een beetje licht op van de zon. Zo. Dan heb ik een beetje schaduw hier, daar is hij wat donkerder. En hier heb ik hem weer wat lichter gemaakt. Hier komt ook de zon erop. En dit is een beetje schaduw. Zo. Hopla. Even een beetje mengen zo. Dat is een mooi been. Nog een been. Deze mevrouw, die zit ook een beetje in de schaduw, dus die maken we weer wat donkerder. Dus die blijft ook donker. Zag je het groen nog zitten van het gras wat ik eerst gedaan heb? Hoppakee, dan zit hij eronder. Niks aan de hand. Oh, we hebben nog een arm. Hier zit nog wat geel. Is niet erg, ik ga er gewoon overheen. Andere arm is ook een beetje schaduw, dus automatisch is die ook weer wat donkerder. Zo, hopla.
kijk, de schilderij is bijna klaar. Ik wil hem alleen nog een beetje versieren. En dat doe ik door kleurtjes te gebruiken. En dat kan op de hoed, stipjes, streepjes. Maakt niet uit wat het is, wat je maar leuk vindt. En we kunnen ook nog een beetje versiering. Hopla. Zo. Dan wordt het extra vrolijk van. Even kijken, deze jurk, wat kunnen we daar nog mee? Misschien pas groen erbij. Ja, dat kan. Ik dacht dat het misschien niet zichtbaar zou zijn. Zo, stipjes op de jurk. En dan kunnen we natuurlijk nog een paar streepjes hier en een beetje daar. We kunnen zelfs bloemetjes doen. Ik zal eventjes kijken of ik een bloemetje weet. Dan probeer ik een tulpje. Een tulpje. Hup, hup, hup. Zo. Er moet een steeltje bij, natuurlijk. Doen we even een zwarte. Zo, tulpje. Ik ben nu klaar met schilderen en versieren. En de verf is droog. Heel belangrijk. En dan, als de verf helemaal droog is, kunnen we de zwarte lijntjes gaan doen. En de zwarte lijntjes, daar begin ik mee met een stift. Maar ik zal ze straks nog even voordoen hoe je het eventueel met een penseel kunt doen. Dat is net even iets moeilijker. Maar ik laat het je zien. Door deze zwarte lijnen ga je nog beter zien wat al alles is. Kijk, want dit is een arm. En dit is een arm. En dit is een glas. En eens even kijken, dit is het hoofd. En de hoed. Dat zie je beter met die zwarte lijntjes. Zo. Jurkje. Oké. Dit laatste, dat is met een penseel en zwarte verf. Even mijn mouw. Dan gaan we dat ook nog eventjes doen zo. En waarschijnlijk heb je ook een beetje water nodig. Als de verf niet zo makkelijk van het penseel af wil. Hopla. En het hoeft niet super netjes, hè? Mag allemaal bij vrolijk schilderen. Hopla. Zie je dat? Dan gaat het best wel makkelijk. Hier. En je ziet nu steeds beter wat het uiteindelijk in zijn geheel geworden is. Daarvoor zijn die zwarte randjes echt belangrijk. Ik ben eerst de achtergrond gaan schilderen. Daarna ben ik de dames in gaan kleuren, schilderen. En daarna heb ik het nog versierd. En als laatste ben ik die zwarte lijnen gaan zetten. En dat is om het allemaal nog beter te zien en het nog mooier te maken. En uiteindelijk is dit het al geworden. Een heel vrolijk geheel. En nu wens ik jullie heel veel plezier met schilderen. En als het niet helemaal lukt, dan kan je het altijd nog weer een keertje overdoen. En wees niet te precies, want vrolijk schilderen mag je vrolijk doen. Heel veel plezier. Tot ziens.